was super interessant. Ik ben er ook echt enthousiast van geworden en ik heb ook zin om ermee aan de slag te gaan. Ja, het was een hele leuke leerzame sessie over AI. 3 verschillende presentaties gehad. Een stukje over de hele wereld van AI en een stukje toepassing wat wij heel goed kunnen gebruiken binnen Business Central. Dus hartstikke mooi.